Prachtig voor daar deur Brenton Lee Dixon. Oosten wat van rechts naar links gaan spelen. En die bal wordt lekker hoog gehangen daar. Wie gaat hem krijgen in de handen daar van Dowry. Prachtig bemeester. Die plaatjes dat die bal gaan inzetten in die scrum. Nou staan hulle sterk daar, dat is een sterk scrum. Dat is een monster scrum van Oosten. Oh! Hij kijkt rond. Wie in die handen daar van Jones. Hij gaat buiten daar van Kleinsmit. Kleinsmit wat die lijnstrijd maakt. Fortuin moet zo'n sneaky schop in de handen daar van Kort. Dat is een prachtige schop en dat is Lyle Kort. Wat wegtrekt daar. Dat is briljant, man. Wie gaat hij krijgen? Davids wat goed opgaan daar. Nou komt wel meneer Roma beweging. August. Wie is Hunter wat oorgaan daar. Briljante 3 daar. Weer opgegaan. Prachtig, machtig daar. Weer. Nou zit weer die Roma beweging. Nog steeds vorentoe. Weer Roma beweging. Nog steeds vorentoe. Dat is weer Hunter wat oorgaan. Die bal wordt nog beschikbaar als Zaza Gapang. Buiten toe. Jones. Lorenzo. En dat is Baikies. Wat gaan afrond. Dat is een prachtige 3. Onmiddellijk Universals wat terugslaan. Mono. Baie mooi 3. Verzeker zal hij hier tussen die palen druk. Maar kom eens kijk. Hij treft hem. Hij slaat binnen toe. Van die linkerkant zijn paal af. Baie eenvoudige schop voor die palen. En hij komt tussen die palen deur. Ja, en dat maakt die telling 20-24. Hij zal verzeker niet mas hier voor die palen niet. Hij jaagt om tussen die palen deur en dat is 3 punten. Bijgevoegd daar. Titus had hem nou heet daar. Man wat daar losgetrekt wordt, nou zal Lorenzo Suarez. Hier die man moet gekeerd worden, nou zit hij aan het af van een gevaarlijke Colin Lafleur. Hij trekt los daar, dat is passie, dat is Colin Lafleur. Gaat hij dier wees, dat is Colin Lafleur. Hij gaat doorgaan, hij trekt om. Colin Lafleur wordt wegtrekt. Gaat hij om tussen die palen deurdruk, kom eens kijk die 2 extra punten bij te voeg. Hij treft voor en toe, hij treft om. Oei, jagelijkheid, hij trekt hem langs voorbij. 7 meter weg van die doelen af. Titus wat hem krijgt. Skipskop, dat lijkt goed. Ja, ongelukkig die bal wat niet. Die palen gaan niet. Maar, wat is de scheidsrechter? En daar is het einde van die wedstrijd. De scheidsrechter wat op zijn vlijkje blaast. En zei dat is het einde van die wedstrijd.